happy day, oh happy day, when Jesus was, oh when he was, when Jesus was, he washed our sins away. Oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus was, oh when he was, when Jesus was, he washed our sins away. Oh happy day, he taught me oh happy day, oh happy day, when Jesus was, oh when he was, when Jesus was, he washed our sins away. Oh happy day, he taught me to walk, fight and pray, fight and pray, and then rejoice every day. Oh happy day, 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 tell me that I'm happy, oh happy day, oh I know I'm golden, oh happy day, it tells me that I'm pretty, oh happy day, oh I know I'm golden, oh happy day, it tells me that I'm ready, oh happy day, yes I know I'm golden, oh happy day, it tells me that I'm hey, oh happy day, tell me that I'm hey, oh happy day, tell me that I'm hey, oh happy day, it's feeling good, oh happy day, it tells me that I'm happy, oh happy day, oh I know I'm golden, oh happy day, it tells me that I'm pretty, oh happy day, yes I know I'm golden, oh happy day, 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 when Jesus was, oh when he was, when Jesus was, he washed our sins away. Oh happy day, oh happy day, oh no, good girl, oh no, oh yeah.
echt in de rug. Ik doe het vandaag even in het Nederlands, want het is namelijk zo. Eigenlijk heb ik een beetje gekeken wat voor mensen hier zijn vanavond. Uit heel Nederland en ook uit Duitsland heb ik al gezien. Hartelijk welkom hier allemaal. En we hopen dat we met u en met de Happy Day Singers samen een gezellig feestje kunnen maken. Ook wil ik de mensen, de donateurs, die hebben allemaal een uitnodiging gehad, die zijn hier heel veel aanwezig, ook welkom heten. De sponsors en de ex-sponsors, ook allemaal hartelijk welkom. En natuurlijk iedereen die de Happy Day Singers een warm hart toedragen. Het is namelijk zo, 10 jaar geleden, toen hebben wij eigenlijk een klein stuntje geflikt, mag ik eigenlijk wel zeggen. En dus 10 jaar lang is het blijven bestaan. Wel verbeterd natuurlijk. Maar toen dachten wij, ja, moeten we dat zo voorbij laten gaan? Of gaan we even terug in de tijd? En eigenlijk, als we dat gaan zo bespreken, dan komen er ideeën op tafel. En die gaan we dus vanavond ook een beetje uitvoeren. Dat is dus 10 jaar terug, naar 1990. En u zult zelf zien hoe het eigenlijk gaat. Het is namelijk zo, we hebben gebrainstormd hoe het gaat. En er was één lid, die nu lid is van ons, maar toen nog niet. Die zei, het verhaal wat jullie nu zo'n beetje vertellen, heb ik eigenlijk altijd over gedroomd. En dat was op dat moment van ons de leidraad. Deze jonge dame, die blikt in haar eigen visie terug, gericht op de Happy Day Singers. Ik hoop dat het een beetje allemaal te volgen is. Voor ons is het heel natuurlijk wat wij beleefd hebben, meegemaakt hebben. Leuke dingen, slechte dingen. Het komt hier allemaal in hele kleine vorm naar voren. En daarbij ondersteund natuurlijk door de Happy Day Singers. Ik hoop dat u straks daar heel erg van geniet. Wij althans hebben al heel veel genoten. Voor ons kan het gewoon niet meer stuk. Ik heb nog even iets van huishoudelijke mededelingen. Zingers, zangers, hoe moet ik het eigenlijk zeggen, die zijn erg verwend. Die willen graag frisse lucht hebben, veel adem hebben. Heel veel leden zijn opgehouden met roken. Dat is dus één positief ding. Maar ze vragen aan u, zou u zo vriendelijk willen zijn in de zaal, niet te roken. Oké. En dan hebben we natuurlijk een avond verdeeld in 4 blokken. Het gaat namelijk zo. We hebben een gedeelte voor de pauze, dat is het eerste blok. We hebben een pauze, heel belangrijk, het tweede blok. En we hebben na de pauze, en dat is het derde blok. Maar het vierde blok is namelijk zo, dan gaan we natuurlijk, net zoals echte artiesten betaamt, een afterparty houden. Dat gebeurt dan hierover bij de trap omhoog. En we maken tot in de late uurtjes een gezellig feestje. Want 10 jaar Happy Day Singers is voor ons erg belangrijk gebleken. Ik hoop dat het voor jullie ook nog ergens door heeft gedragen om te zeggen, nou, zo'n vereniging in het dorp, dat moeten we in ere houden. Wij willen misschien nog wel 10 jaar doorgaan. Ik kan het gewoon niet zeggen. Maar de eerste 10 jaar sluiten wij voor de pauze af. En dan gaan we verder met de volgende periode, tot na de pauze. We zijn bij u terug over 5 minuten. Tot dan. Wat een gedoe. Wat moet ik nou toch aantrekken? Het is ook elk jaar weer hetzelfde met de feestweek. De Oranje Vereniging vergeet bij al het organiseren dat er wel heel wat komt kijken hoor, voor een vrouw zoals ik. Versierde wagens, touwtrekken, crossfietsen, BH hangen, kindermiddagen, beurs, zeskamp en ga zo maar door. Iedereen doet mee. Dus ik moet als echtgenoot, werkende vrouw en moeder, en welke rol ik ook meer heb, dan ook weer veel regelen en organiseren. Tja, en dan ook nog meedoen aan de playbackshow. Avond aan avond oefenen. Net als de Happy Day Singers. Wist u dat zij ook zo zijn begonnen? Die gingen oefenen bij Atte en Anita in de kelder. Weet u wat ik zelf graag zou willen? En waar ik al van droomde als klein meisje in het park, als ik daar lag te dagdromen over later? Dat ik later echt wilde gaan zingen. Dat was mijn droom. Maar tot nu toe is dat bij een droom gebleven. En is er nog niets van terechtgekomen. Tja, dan de Happy Day Singers.
Wist u dat hun optreden ook is begonnen bij een playback-show in de feesttent in Echtenebrug? En dat zij daar gelijk in de prijs vielen? Oh, happy day.
Dankjewel. Wat waren ze enthousiast. Maar daarna was het stil. Heel stil. Tot het moment dat ze met elkaar gingen bellen en informeren. Ze misten de gezellige avond. En ze wilden aan de slag. Het was zo weer geregeld. Wekelijks oefenen. Eerst in de kelder weer bij Atte en Anita. Een buis in een groenteblik. Om te wennen aan de microfoon. Grote spiegels om te kijken hoe er werd bewogen. En Lolke van der Weijden was ook weer van de partij. Zijn grote droom. Een eigen zanggroep vanaf de start mee opzetten. Maar dan wel alle knikkers op een pot. Thuis oefenen, soms tot vervelend toe voor de huisgenoten thuis. En bijstellen op de repetitieavond. En zo waar, de eerste optredens werden geboekt. Hoogtepunt op dat moment was de feesttent in Echtenerbrug. As I step down from the train, and there to meet me are my mama and papa. Down the road I look, and there was Mary, and a golden lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, they all come to meet me from it's good to touch the green, green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And that old oak tree that I used to lay on. Down the lane I walk with my sweet Mary, her golden lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Then I awake and look around me, that four grey walls that surround me, and I realize, yes, I was only dreaming. Was it gone and there was
drankenkoorts was in het begin een van de grootste nadelen om de artiest uit te hangen. Zenuwtrekjes, wit wegtrekken, grote zenuwvlekken, niet meer kunnen slapen, tekst vergeten enzovoort. Maar problemen zijn er om ze op te lossen. Naar huisarts Broekes, de homeopaat of een slokje vodka. Een optreden in Joure met veel publiciteit ten bate van de kinderen in Roemenië werd een grote flop. Er was nogal wat kwaliteitsverschil, schreef de krant subtiel. Voor ons slikken, maar ook stimulerend om alles uit de kast te halen. En inderdaad, u zlolken. Zjoch maar naar mij. Ik jou het beloven. Op deze manier wist hij weer het beste uit ons te halen. Optredens bleven komen. Na 5 jaar werd er een musical geschreven en uitgevoerd. The Beauty Case. Eén van de nummers was... Well, I am just a working girl. I know I always be. From 9 to 5, I spend my time down to make ends meet. He count the hours and count the days to all eternity. But Friday night we hit a time like you've never
Ze bleven enthousiast, die Happy Day zingers. Lachten veel en het gaf hen veel plezier dat ook anderen mee konden genieten. Er werd ook veel gedeeld deze afgelopen 10 jaar. En niet alleen de vreugde, maar ook het verdriet. Wat ook de Happy Day zingers niet voorbij ging. Ze hebben van vele dierbaren afscheid moeten nemen. Maar door dit te delen met elkaar en in de muziek konden ze weer helen. Ook bij ons zijn niet alle leden gebleven. Sommigen moesten om wat voor reden dan ook eerder afhaken. Weet u dat het een heel geregel is als je je optredens zo goed mogelijk wilt verzorgen? Daar komt veel bij kijken. En dat begint bij u, dames en heren. Alle steun die ze van u kregen, elk
applaus, al die complimentjes, alle donateurs, sponsors, giften enzovoort. De Happy Day Singers konden zo beter apparatuur, kar en kleding kopen, om een optreden nog beter uit de verf te laten komen. Ze werden veel gevraagd, tot over de grenzen. Emsdetten in gastgezinnen, in Keulen in een prachthotel, de week vol kerst, met echte sneeuw en een kerstmarkt. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue thinking about you. Decorations of red on a big Christmas tree. Won't be a thing if you're not here with me. And when that blue snowflake starts falling, that's when that blue heartache starts calling. You'll be going alright with your Christmas reward, but I'll have a blue Christmas. I'll have a blue Christmas, that's certain. And when that blue heartache starts hurting, you'll be going alright with your Christmas rewards, but I'll have a blue Christmas. Mensen die wel wat meer muziek in hun leven kunnen gebruiken, waren vaak reuze enthousiast. Zoals op de vele optredens voor Henri Dunant bij de Zonnebloem, voor het Reumafonds en bij de verstandelijk gehandicapten van Stichting Philadelphia in Sneek en Emmeloord en nog heel veel andere. Hele waardevolle herinneringen voor alle Happy Day Singers. Een groot hoogtepunt was de opname van de CD. In 2 dagen de opnames maken in Heerenveen bij de Haske Publications. Best spannend natuurlijk. Het leek een ware volksverhuizing hoe zij daar aankwamen. Brood mee, veel brood. Koffie, fris, gebak, appels en dropjes en pastilles voor de keel en aspirines voor de hoofdpijn. Gelukkig had Wim Ballendux de camera mee, zodat dit een blijvende herinnering is gebleven. Tja, met de CD natuurlijk. Want deze werd op een feestelijke manier geïntroduceerd, ook hier in het dorpshuis, op 10 april vorig jaar. Veel zijn er inmiddels verkocht.
En niet alleen in de buurt, maar ook veel over de grenzen heen. Liefde is het thema wat het meest bezongen wordt. Liefde. Houden van. Met ups en downs die dat teweeg brengen in het leven. Met een lach en een traan. Je hebt gediend, je hebt de bier omgeïnvloed. Je was de zoek van een perm en hebt een reis naar het geluk geboekt. Ik kon mijn oren niet geloven toen je me zei dat je niet gaat. Maar die begin kom je weer te horen en als ik moet reis ik je na. Uit je ogen, als ik opeens voor je sta. Je laat je tranen zomaar door de rood. Je zegt het spijt me, zo is het eraan. Je bent bedolven door een vreemde die nooit en nimmer jouw bezit kon zijn. We zijn tenslotte voor elkaar geboren, dat is gewoon zo moeten zijn. Wat prachtig dat zij zo terug kunnen kijken op de afgelopen 10 jaar. Met hoogte- en dieptepunten. Met meningsverschil en saamhorigheid. Met veel plezier en soms verdriet. Vaak heel gemotiveerd en soms nonchalant. Veel verschil in karakters van alle leden van de Happy Day Singers. The
Ja, inderdaad. Veel verschillende persoonlijkheden. En veel leuke momenten om op terug te kijken. Want wist u dat Ann Ballendux en Jikkie Wieling trouwe fans zijn en dat deze dames bij ons optredens veel cd's hebben verkocht? Ja, zelfs zoveel dat daar geen jonge meiden tegenop kunnen. Wim Ballendux altijd tijd maakt voor werkzaamheden voor de Happy Day Zingers en daar enthousiast mee aan de gang gaat. Van sponsorbelettering tot ontwerpen van logo's en alle andere PR-werkzaamheden. En daarnaast natuurlijk de man van de belichting is... Maar Jolle, de belangrijkste man van de Happy Day Zingers, is dat de techniek die Jolle bedient voor hem een makkie is, maar dat wij er geen kaas van hebben gegeten. En wist u dat Lolke dacht dat hij de belangrijkste man was? En natuurlijk willen we hem voor geen goud missen. Wist u dat hij bijna was gestopt met de Happy Day Zingers? Hij ging er 's nachts van dromen. Ja, en Annie werd er wakker van als hij namen riep van de dames van de Happy Day Zingers. U begrijpt, daar moest eerst over gesproken worden. En wist u dat Annemarie bij een optreden niet stap voor stap het podium opging, maar plat op haar snuit viel en vervolgens net deed of was er niets aan de hand? Zij dit waarschijnlijk van de paus heeft afgekeken, omdat dit voorval in Lemmer gebeurde. Wist u dat Roelie de secretaresse is van de Happy Day Zingers? En dat zij daarom de tuten ja maai en de bloemen. En dat zij daarom alles wel even regelen zal. En dat zij daarom ik oren wel even heen gaat. En dat Anita de muziekbanden thuis heeft. Al die jaren. En dat zij daarom al die jaren al het programma vaststelt. Voor de oefenavonden en voor de optredens. Behalve voor deze avond. Dat Tini stapels Otto's, Weekams en Neckermans doorworstelde voor kleding voor de Happy Day Zingers. En dat vervolgens blijkt dat we best in eigen dorp terecht kunnen. Dat Eefje in het begin van de Happy Day jaren nachten lag te draaien en alle nummers de revue opnieuw deed passeren. En dat Betty, ja dames en heren, Betty droomt tijdens het stofzuigen om nog eens een nummer van Normaal te brengen. Wist u dat Atte gewoon de achterklep van de auto open heeft tijdens het rijden en zo aan het kletsen is met zijn medepassagiers en dat nog hij nog van een van de anderen die doorheeft? En wist u dat Jan Bakker samen met Jeanette de pasjes in het maanlicht oefenden? Maar hoe dit nu verder moet, zo midden in de buurt, ja, dat vraagt creativiteit. Wist u dat Jan Hoekstra soms zo lekker eigenzinnig kan zijn? En dat hij daarmee de gemoederen soms aardig op de kast kan jagen? Wist u dat bij Halbe de muziekband een keer bleef haken en dat hem dat de nodige zweetdruppels kostte?
toen Anneke bij de Happy Day Singers kwam, dat zij in een no time de tekst en de melodie in haar hoofd had, dat haar C-schijf dus wel heel goed geprogrammeerd is. Maar dat bij Johan daarentegen, die kan wel een programmeer gebruiken. Hij lost dit op door de tekst, meestal de verkeerde, op de stander te leggen. Wist u dat Jeanette de tekst veelal op de wc leert? Maar dat in een nieuwe woning geen spijkers in de muur zitten en dat dit nu problemen geeft? En dat Greta vaak even wat later komt. Druk hè, zo druk. En nou net van die moeilijke nummers even lekker jongen. En wist u dat Geertje de stille werker op de achtergrond is? En dat de gastvrijheid al die jaren van de wekelijkse oefenavonden van de Happy Day Singers bij Johan en Geertje voor hen heel gewoon zijn. Maar dat wij dit blijvend bijzonder vinden. En wist u dat Tjekke op weg naar een optreden in Raalte pech kreeg met de auto en vervolgens de politie erop uitstuurde om de opbouwploeg, waaronder Halbe, hiervan op de hoogte te stellen? Het Halbe toen wel even heel zwart voor de ogen werd. Al met al vraag ik me nu af waar Jannie weer is gebleven. We moeten wel eens vaker op haar wachten. Zou ze weer moeten plassen? Want wist u dat Jannie soms zo ontzettend nodig moet plassen, dat zij het presteerde om in de kerk in Lemmer niet alleen de leden, maar ook het publiek op zich liet wachten? Er is veel niet gezegd. Het was slechts een greep van 10 jaar Happy Day Singers. Wat ze bindt, is de muziek. Dat is wat hun wekelijks bijeenbrengt. Daar wordt alle vreugde, verdriet, stress en gezelligheid verwoord in muziek. En daar zou ik bij willen horen. Dan zou ik ook eindelijk mijn droom een stukje dichterbij komen. Weet u mensen, ik ga het gewoon proberen. Jolle, start de band maar. I'm nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you probably heard it before. If I ever tell them the wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. I'm so brave and glad. All I want is to sing it all out. So I say, thank you for using the songs I'm singing. Thanks for all the joy that bringing. Who can live without it? I ask in all honesty. What would I be without the song?
Dank u wel. En nu komt... En dit gebeurt dus altijd regelmatig. Nu komt voor mij aan de ene kant het trieste moment, of ook aan de andere kant een goed moment. 10 jaar Happy Day Singers moet afgesloten worden. En eigenlijk, wij vonden het tijd dat het nu moest zijn. Dus ik zeg nu officieel, hierbij verklaar ik de afgelopen 10 jaar een leuke herinnering. Maar de volgende 10 jaar moet het voor ons nog beter, nog leuker en nog veel meer plezier met ons allen hebben. En nu hebben wij een kleine pauze en na het programma zullen we u een kijkje laten zien wat wij bedoelen met de volgende 10 jaar. Tot zometeen na de pauze. Geen microfoon. Hebben ze. Kumbaya, my Lord, Kumbaya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya, oh Lord, Kumbaya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya, oh Lord, Kumbaya, for the sun that rises in the sky, for the rumba of that falling rain, for all life, great or small, for all that's true, for all you do. Kumbaya, my Lord, Kumbaya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya.
Dank u wel. Gelijk om met de deur huis van een debuutnummer, het nieuwste nummer van de Happy Days Singers. En heel veel mensen vragen me wel eens af, hoe komen jullie aan zo'n nummer? Het is eigenlijk gewoon als volgt. Wij horen een liedje, horen een cd en we denken, pop, dat is mooi. Maar is het mogelijk om dat zo te bewerken dat wij het kunnen zingen? En dan hebben we een aantal mensen doen dat gewoon voor ons. En die bewerken dat en dan kan het meestal dan. Maar zo komen wij dus gewoon aan nummers. Het heeft ook niks te maken met wat of wie het zingt. Dat vinden wij een mooi nummer en dat doen we. En dat is ook weer dus het begin van de volgende 10 jaar. U hebt het al gezien, nieuwe kleding. We gaan weer verder. En dit is echt het nieuwe debuut. Want we menen 10 jaar ouder allemaal, we moeten een beetje, het jeugd moet er een klein beetje af, het hoeft door mij niet. Maar een beetje gedragen. Onze dirigent zei, ja ik zie al op naar de 70, dus een beetje aanpassen. Vandaar dat wij een beetje nieuw tenue hebben aangepast. En ik zou zeggen, de fotograaf die moest nu even een kleine foto maken, dit is er even tussen gekomen. Want we moesten even bij elkaar, hij kon ons niet per foto krijgen. Onze excuses daar even voor, maar ik roep even de fotograaf nu naar voren, want nu is de gelegenheid er even. En de oplettende bezoeker, die heeft het denk ik al gemerkt. Jannie, jij bent iets anders dan de rest. Hoe zou dat nou kunnen? En ja hoor, moet ze niet plassen, vergeet ze wel enige kledingstukken. En op ons zo belangrijke avond heeft ze zo aan het oefenen geweest met haar toneel, heeft ze de kleding gewoon vergeten. Zij zegt ook, zo ben ik gewoon, maar ik ga gewoon door met zingen en de volgende keer zien jullie mij wel in ons nieuwe tenue. Helaas komt ze nu niet zo mooi in de krant te staan, dat is niet gewoon niet anders. Zo is dat, het gaat over muziek en dat is ook het volgende nummer, ook weer een nieuw lied in ons repertoire. En dat is ook, vooraf wil ik eigenlijk niet zeggen, heel veel mensen hebben ons gevraagd afgelopen zomer, jullie zingen eigenlijk nooit meer in Echt in de Brug. En er is eigenlijk één reden daarvoor geweest, we hebben het bewust een beetje gedaan. Toen wij deze avond gepland hadden, dat was 1,5 jaar geleden, toen hebben we gezegd, we moeten Echt in de Brug een beetje vergeten. Het is een beetje raar als ik het zeg, maar om een nieuw repertoire te studeren heb je hele lange tijd nodig. Maar je wilt het ook uittesten op het publiek. En dat hebben we dus in steden om de Echt in de Brug hebben we dat gewoon gedaan. En daarom hebben wij Echt in de Brug een beetje gemeden met optreden, maar we zullen het zeker volgend jaar denk ik wel goed maken. En het volgende nummer is daar ook een van, een bekend nummer geworden van Ronan Keating, When You Say Nothing at All. Jolle, het koor mag iets sterker. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word,
Dank u wel. Dank u wel. Hoe komen we nu aan solisten? Iemand die in het koor staat, die geeft zelf aan als die een keer een solist wil zingen. Het is vaak zijn hele stap, die begint achteraan en op een gegeven moment gaat het toch een beetje kriebelen. En we hebben een secretaresse, toch wel een ietsje grote mond, die zegt ik doe dit ook wel even. Nou, dat heeft ze geweten, maar we hebben haar eraan gehouden. Je hebt het gezegd, nu moet je ook. En toen ging ze een beetje terugkrabbelen. Ja, nee, maar dat kan nog wel een keer. Nee, zeiden wij, nu moet het gebeuren. Maar ze wou niet meer. We hebben gezegd, nou, dan als het duet. En dan heeft ze ingestemd. En we hebben een leuk nummertje voor haar uitgezocht. Een beetje niet, het staat wel een beetje op jou, alleen de naam is iets anders. We zeggen ook altijd als Roelie binnenkomt, hey, hallo Roelie. En vandaag zingt ze, hello Mary Lou. En dan zal ik het even zeggen, wat zij altijd zegt, dan ga ik de broek op het strand. Dat zijn echt haar eigen woorden. We gaan verder met het repertoire, ook weer een nieuw nummer. En het is een Belgische zangeres, hadden wij gehoord, Dana Winter, ja. Maar wij hadden de Nederlandse tekst erbij en we vonden het toch niet zo mooi. We zijn teruggegaan naar het nummer van de Cats, One Way Wind. Hier is Annemarie.
u wel. Het volgende nummer is een productie van Tom Parker. En ik heb begrepen dat Tom Parker de 18 november in Groningen weer is. Dat is een man die maakt van klassieke melodieën, eigentijdse teksten met een prima koor erachter en hele goede solistes. Dat prikkelt natuurlijk om ook eens een keer zo'n nummer te doen, dat hebben we ook gedaan. Het gaat een heel terug. Ik denk dat deze van 1993 is, als ik het goed begrepen heb. Standing by. Dank u wel. Nu gaan we naar een leuke herinnering denk ik van ons. Een van onze ex-leden, ze zit hier in de zaal.
Het was het allereerste nummer wat zij ooit heeft gezongen. Toen moest zij verhuizen en toen hebben we het weggedaan. We zeiden nee, dat wil niet meer. We zien steeds harder voor. Maar toch kwam er eens een keer weer te sprake. En we vonden nu na 5 jaar geloof ik dat je weer weg bent, Lily. Dachten wij nou, nu moeten we het weer kunnen oppakken met een nieuwe soliste. En we hebben het gelijk een beetje moeilijker ook gemaakt voor haar, althans. Want ze moet nu, zonder wat nu ook, gelijk een zee kunnen zingen in het begin. Daar staat en valt gewoon alles mee, want dan gaat ze het hele koor neemt zij mee. Zit zij te laag, gaan wij te laag en dan klinkt het niet meer. Het is een hele uitdaging nu voor haar om gelijk nu goed in te zetten met Some Things Got a Hold on Me. Sometimes I get a good feeling. I've got a feeling that I never had before. No. And I gotta tell you right now that I really do believe that something got a hold of me, yeah. Oh, it must be love. Something got a hold of me right now, child. Yeah, it must be love. Let me tell you now, I never felt like this before. Something got a hold of me, I won't let go. I believe I'll die if I ever get through. Shock is strange, that your devil can say the word. Whoa, yeah, whoa, it must be love. You know it must be love. Let me tell you now, something got a hold of me, yeah. Oh, it must be love. Something got a hold of me right now, child. Yeah, it must be love. Let me tell you now, I got a feeling from the first place. Everything about me seems to have changed. Step by step, I got a better love. I even sound sweeter when I talk and say the word. Yeah, whoa, it must be love. You know it must be love. Let me tell you now, my heart feels ready. But it's been light. Ship on over to your right. I never felt like this before. Something got a hold of me, I won't let go. I never thought it could happen to me. My heart was heavy, misery. I never thought I would feel this way. Love should do, I got a hold on me. I said, yeah, whoa, it must be love. You know it must be love. Yeah, he walks like love, And it walks like love. and he talks like love. And it talks like love. He make me feel alright, He makes me feel alright. in the middle of the night. In the middle of the night. Na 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 na. Na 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 na. Dank u wel. Bedankt jullie. En ik moet even terugdenken, terwijl ik dit aan het zingen was, we hebben dit uitgeprobeerd in een zorgcentrum. U kan nagaan wat dat de reactie ook was. Mensen kwamen binnen, eentje met een looprekje, ander met een stok. En allemaal hartstikke gezellig. Alleen toen dit nummer voorbij was, zagen we alleen stokken in de lucht. Dat was zo'n komisch gezicht. Echt waar. Ik ga even kijken wat we nu gaan doen. Het Eurosong Festival. Dat is natuurlijk ook wel een terugkerend evenement in Europa. En eigenlijk, moet ik eerlijk zeggen, vind ik er niet zoveel aan. En toch ga ik kijken. En waarom? Misschien is daar een nummer dat je zegt, hé, dat is leuk en dat kunnen we gebruiken. En zo ook in het geval in 1996. Toen had Engeland gewonnen met een prachtig liedje. En toen realiseerden we ons al van, dat nummer had terecht gewonnen. Eigenlijk, waarom? Het was heel eenvoudig, maar het zat heel erg geraffineerd in elkaar. En wij hebben natuurlijk het nummer gebruikt. We moesten hier en daar, en Lollekix en werk er ook aan gedaan, een kleine verandering aan brengen om het geschikt te maken voor een grote koor. Maar nu uw aandacht voor het echtpaar Van der Kooi met Love, Shine a Light. Shine a light in every
Voordat ik Atte de microfoon geef, wil ik nog even wat zeggen. Omdat wij hen niet vergeten zijn en graag deze avond met hen hadden willen beleven. Bloemen voor hun partners. Jikkie, Wil, Johanna. Gelukkig zijn zij nog altijd nauw bij de Happy Day Singers betrokken. En wat fijn dat Gippie er vanavond bij is. Een trouwe fan, al jaar en dag. En voor Jannie en Tini Slump, omdat zij om privéredenen vanavond hier niet kunnen zijn en onze ruggensteun best kunnen gebruiken. Vanavond gaan jullie naar huis met een van deze bloemstukken. We overhandigen ze niet, want dat is erg onhandig. Dank u wel. Nu staat op mijn programma dankwoord. En ik heb er heel lang over na moeten denken, want ik improviseer altijd. Maar eigenlijk ga je op zo'n avond toch een beetje voorbereiden en dat lukt me gewoon niet. Ik zou zeggen, beste mensen, 10 jaar Happy Day Singers gaat bij ons niet in de koude kleren zitten. We hebben heel veel genoten, gelachen en gehuild, zo heb je gehoord. Maar het is nu zo, wij willen verder in onze tijd. Wij willen verder de volgende 10 jaar in. Wij kunnen niet garanderen dat we het 10 jaar doen, want als de lol eraf is, dan houden we op, hebben we ooit gezegd. Dan houden we gewoon op. Beste mensen, wie nu nog geen donateur is, ik heb gezien dat hier nog intrede werd betaald. Het moet eigenlijk niet zo zijn. Als u nog geen donateur bent, ga even bij een van de redenaars, geef uw naam en adres even af. En dan wordt u vandaag altijd ook uitgenodigd, want zo willen we het gewoon graag. Eén grote familie, samen met de Happy Day Singers. En dit was het dan voor de avond. Ik hoop, voor de mensen die weer snel weggaan, een goede reis thuis. Voor de mensen die nog even blijven, even een gezellige avond boven, samen met ons allen even oude bekenden weer zien spreken die er weer zijn. En het is leuk om nu te zeggen, nu is het, maar we gaan er even uit met een hele leuke medley. Een Nederlandstalige medley die het in de feesten ontzettend goed doet. Ik zeg het is een Nederlandstaal, het is niet helemaal waar. Het is een gemengd Engels, Nederlands door elkaar. Maar het is een herkenbaar liedjes zitten er al in en we gaan even met z'n allen meezingen. Met een kleine medley, wij hebben het genoemd de Kampvuur Medley. En s'avonds bij het kampvuur stond iedereen voorbij. We zongen wat
en tamboerklokken ze tot rollen. Papa, abadidi, papa, abadidi, papa, abadidi, papa. Ik kijk even om me heen. We kunnen misschien nog aan het verzoek voldoen. Maar natuurlijk, alle gasten die hier zijn, is hartstikke leuk, maar Friesland heeft het. En Friesland is het. Het is gewoon zo, en daarom gaan we er nu nog één toegift doen in een Friestalig nummer. Maar het is zo, dit doen we niet zonder het publiek. Ik kan me voorstellen dat heel veel mensen de tekst niet kennen, of niet in Fries kunnen spreken. De tekst voor het publiek is als volgt. Let op. La la, la la. Zullen we dan even moeten oefenen? 3, 4. La la, la la. Maar dit zeg ik nu op en straks gaat het heel erg melodieus. Maar als je de muziek hoort, dan herinner je een keer deze tekst weer. Dan gaan we met z'n allen massaal dit nummer ten gehore brengen. Uw aandacht nu voor Else Dij op een ei. Alle mensen gaan misken
Dank u wel. Bedankt. Mensen, wat kan een zanggroep als dit met zo'n publiek hebben? Ik hoop, we hebben gewoon een contact met elkaar nu. Ik hoop dat we dit weer vaker in Echte kunnen doen. Ik zou zeggen, misschien tot in Lemmer op de kerstmarkt, want dan zijn we ook weer. Ik geloof dat het de donderdags, de 14 december is. We gaan er gewoon vanuit dat we erheen gaan. Ik heb nog geen definitieve bevestiging gekregen, maar ik denk wel dat het klaar is al. Ik zou zeggen, mensen interesseert eens een keer in een kerstshow van de Happy Day Singers. Kom ook eens een keer in Lemmer op de kerstmarkt, daar zijn we ook aanwezig. En voor de rest, publicaties in de gaten houden als we in de buurt zijn. Kom gerust eens een keer langs. Iedere zomer een open oefenavond in Jachtwerf Turfschip. Mag u gerust een keer komen. Het is echt oefenen. Ziet u ook een keer hoe dat gaat. Ik zou zeggen, mensen die nu weggaan, wel thuis, doe voorzichtig. Mensen die hier nog even blijven, we komen zo meteen bij u. Tot de volgende keer. When Jesus walks, oh, when he walks, when Jesus